Nou, we gaan er terug zitten. Dank wel voor die mooie intro. Tegen dank. Nou, we gaan er terug, want hier aan de tafel buiten is oorscoot Lara Kool. En Lara, ja, morgen 14 juni, dan meetjes vanuit 12 uur en 4 uur, dan wordt de nieuwe havendichter van jou te installeren. Lara is afkomstig van Dokkum. Maar ja, waar is Lara Kool nou precies? En waarom was de havendichter van jou? En hoe is het dit worden? Ja, Lara, goeiemiddag. Goeiemiddag. Eerst maar ook wensen. Ja, dat is dank. Havendichter van jou, een Dokkumse? Dokkumer? Net in Dokkum ben je wel in Dokkum. Ja, want let eerst vrije. Waar is Lara Kool? Nou, ik ben 40 jaar. Ben je dus in Dokkum. Binnen Tilburg bennen. En mem van Treien ben en schreeuwster. Sandwichje. Juist. En net echt Dokkum, zei ze, hè? Nee. Waar komt Lara wij dan? Ben in Tilburg. Tilburg? Ja, een club bracht in Assen. Oké, het hele landje, maar nou eindig in de noorden. Ja. Wat keer bij Lara terug lichaam toen Lara zei dat ze zijn van, doe best het wordt naar Lara. Als havendichter van jou. Nou, ik had wel eens vaker op Stoomfries optreden. Als de ex-verloofde van Slauerhof, Truus. En nou ja, dat had indruk maken, dus daar had ze mij vregen. Juist. Samen gewoon even. Nou, of moest het eerst echt nog wat doen of zo, dat ze zijn van eerst even een stukje, kunnen we zien wat Lara al je kind? Ja, nou, daar ga ik dus een eigen gedicht van schreeuwen, van dat stuk. En ze gaan nog wat meer gedichten van mij jongen. Dus nou maak ik de tredde havendichter worden. De tredde havendichter. Ja. We hier ze kijken, en heel iets voorgesprek, ja, maar dan zei ze, du bent de eerste Frieske havendichter eigenlijk van jou. Ja, klopt het. Ja. En dan had hij jou, dat is haar een eindtaaltje, dat is het Leeuwarders. Ja. Lukt het ook in het Fries of net? Maar in het Leeuwarders? Nou, ik kan het wel schreeuwen. Ik zou wel een paar gedichten in schreeuwen kennen. Maar dan ga ik wel heel beneden. Ja, want het is wel wat oors om daar zin van te maken. Ja, maar het is voor mij wel moeilijk. Kijk, als net echt Fries, om in Fries te dichtzien. Maar door gaat vol cursussen volgen, hè? Ja, ik ga alle cursussen van de AVOEK volgen. En ik doe nou een studie bij de NHL. Friesk, om Frieske docent te worden. Nou, dat jet goed. Nou, mooi hè? Ja. Maar waarom moest er nou eigenlijk graag havendichter worden? Waarom? Zag hij die vragen? Ben je maar er wel de keuze mee van, wil ik het of wil ik het net? Nou ja, ik dichtje sowieso. Voor volwassenen en een band. Ik schreeuw ook verhalen. Mijn eerste printenboek komt aan het eind van het jaar. En ik ben het wandelen mijn dichtbondel. Dus het past wel in het stritje, dacht ik zo. En dat is eigenlijk al in het Fries? Ja, alles in het Fries, ja. En nou, het is natuurlijk, want wat voor periode dan mag havendichter wezen, Lara? Nou, ze gaan zijn van mij het zelfs witte. Maar ik ga nou lezen dat het 3 hier is. Dus dat is wie van mij nee. Maar, dat is een hele verrassing dus. Ja. En wat denk je? Gelukkig of het was van nog? Ik denk dat we het zeggen moeten. Ik heb wel mooie ideeën voor projecten. Dus die 3 hier mij zit wel vol, denk ik dan. Projecten? Wat voor projecten had je dan in Holle? Kun je een beetje meenemen? Was het eventueel in Holle? Was het aanstezen als dichteres? Dichter? Wat maakt ze dichteres? Dat maakt me net zo uit. Okay. Nee. Maar wat had je in Holle eventueel? Nou, ik ga nou een eerste project die in. Dat heet Havenhollen. Daar ga ik alle mensen die het in de museumhaven wenjen. En die vrijwilliger binnen bij de Stoomfries. Of vrijwilliger bij de museumhaven binnen. Die ga ik vragen of ze met mij importeren willen. En dat ik daar een foto van maatje. Een profielfoto. En van die peteren ga ik gedichten maken. En dat komt dan in de Holle. Daar zal morgen een liedse expositie van wezen. Op de Stoomfries. Dus dat is het eerste project. Dat is best wel druk mee, dan ga ik wel terug. Ja. Het is net een verrassing dus eigenlijk van die show. Van mij net. Nee, ik wist al een skof. Een skofje. Ja. Dat was nog maar een ompak natuurlijk. Want dat was wel zien leren. Ja. En wat voor dingen had je dan meer in Holland? Ik denk van, wel ligt weer mooi daar. Nou, we zullen ook mij dan onder museumnacht. Dat is echt hier nieuwsgierig. Dat doe ik dan te Germij Sigrid Kingma. De oud dichter van Friesland is dat. En Achim Meijer. Dat is de slamwinnaar van 2024. Frieske Slam. Dan zullen we een project doen dat heet Drama met de derde dichters. Oeh, dat weet je net zo persoon nog wel. Nou ja, we kroepen in de hoed van de treien.
eerste nam van de Friese dichteressen. In kostuum. En daar toch wel wat mee. Je wekken hun wat al lippen. Zo maakt het begin bijvoorbeeld. Je hem toch dan. Poëtisch. Juist, ja, natuurlijk. Ja, en daar ben je dus ook al een beetje mee bezig. Want jij het wel, drama, kostuum, neem maar op. Ja. Toen ben je er ook wiefig, of nee? Ja, hartstikke leuk. Ja. Boeken schreeuwen, gedichten, neem maar op. Haast een lerares. Ja. De Stoomfries, hè? Als een beetje nog luisteren van, Lara Kool, die wil ik misschien wel KWR natuurlijk in jouw het. Waar moet ze dan wezen? Nou, dat is Willemerpoortsdwinger 8. Maar dat is als de parkeergarage had van Ceylon, dan zit daar zo'n fontein. Nou, daar bij het water, daar leidt de Stoomfries. Oké, en toen ben je daar helemaal klaar voor? We binnen er zo goed als klaar voor. Monte mannen moeten we nog de puntjes op de i zetten. Ja, want dan zijn ze al we, hè? Dan ben ik natuurlijk weer eens keren van waar winnen we? Albert Schaarsma had me vreeg dat ik havendichter wilde wil. Dat is zijn oordeling bij het bestuur om de havendichter te begeleiden. Dus dat doet hij. Want hier weet je dus eigenlijk, nou ik zei, degene die vreeg had ik. Ja. En het bestuur had hij eigenlijk vregen van, was toen dus havendichter werden. Hier connecties met die, zou zeggen? Hij? Connecties, hier kon je wel een beetje. Ja, ik kom je wel een beetje, ja. Ja. En zij is het baltje er al in gaan. Ja. Nee, de havendichter. Nee, hier, daar gaan we eerst vanuit, hè? Ja. Misschien wat ik al zei, je weet het maar nooit. Had dan net nog een plan nog, hè? Was er zo nou dichtje bijvoorbeeld, Dokkum had ik een haven. Zou dat net wat wij van Lara Kool? Ja, maar waar weet, er is nog geen havendichter nevens mij in Dokkum. Ja, daarom. Nou ja, maar kan ik nog streekdichter worden zelfs? Daar wil ik net vragen, hè? Ja. Nou, en wat lieke Lara Kool dan ook maar zitten? Havendichter of streekdichter? Ik heb het even direct mee gehoord natuurlijk, hè? Nou, ik hoor het wel van het wetter. Nu is hij dus, ik ben op een wemboord, dus er is wel een connectie met het wetter. Juist, nou snap ik het helemaal. Ja. Warm, Lara Kool, havendichter wervel. Ja. Eigenlijk, ja. Het wetter dat loekt. De woordjes loeken. Ja, maar ik vind streekdichter is echt een heel mooi. Ja, dat is zit echt nog wel op het lisken. Ja, in de streek leidt ook al je wetter natuurlijk. Hè? En dan kijk ik altijd in je fantasie hoe brengen natuurlijk. Ja, wist. Ja. Nou, één keer, Lara Kool. Wij moeten mooi wijzen. 14 juni om 2 uur op de Stoomfries. Dat is dun bij parkeergarage het Ceylon. Ja, en had ze bijvoorbeeld, zie je op Google, bijvoorbeeld leeuwarders.nl, daar staat het ook wel, hè? Museumhavenleeuwarden.nl. Daar is het. Ja. Oh, en daar staat al informatie, echt hoe Lara Kool. Als het goed is wel. En had je wat meer weten hoe Lara Kool, gewoon even Google, ja, want er staat haar wat op het net voor haar. Oh. Maar die tier danken dat ze hier even westbeest. Ik mag ik nog één gedicht voordragen? Hadden we daar nog tijd voor? Een liedje niet. Oké. Het heet Mijzelf. Tussen diezen en wolken bleef ik de loft. Tussen steem en ijs bleef ik wetter. Tussen eb en vloed bleef ik de zee. Tussen lok en tren bleef ik mijzelf. Dat is een heel mooie afsluiting van dit mooie betekent. Lara Kool, dank je wel. En succes met alles, echt nog wat al je verder was is. Hier dank.